hebben ook in de tent gestaan. Hoe was het daar? Ja, helemaal top. Gezellig. Allemaal gezellige mensen. Nou, die zitten natuurlijk al een paar uurtjes aan een borreltje. Nee, het was echt een heel gezellige sfeer. Ja. Nou, je komt je collega's natuurlijk ook weer even tegen. Sjaak Erp, Peter Koelewijn, de Nestor van onze muziek, zeg maar. Bonnie Sinclair was gisteren geweest en ik hoorde dat het een heel leuk optreden was geweest. Dat doet ons goed dat we dat ook horen, weet je wel. En de sfeer zat er absoluut heel goed in. Ja. Is dat nu al gewoon weer een jaar, hè? Staan we alweer gewoon samen op de bühne. Het is eigenlijk te gek voor woorden dat het zo snel gaat. Nou, ik vind het alleen maar leuk. Alleen maar leuke dingen. Het is hartstikke leuk. We zijn nu met voorbereidingen bezig voor een kerstalbum. Ja. Gek genoeg, en dat zullen de mensen, de kijkers niet begrijpen, maar die worden in de zomer die kerstplaat gemaakt natuurlijk. Dus wij nemen straks bij een open haard met een bloedhitte, zitten wij er eigenlijk voor. En dat wordt dan de foto van de hoes. Ja. Je bent daar zomers mee bezig. En in het voorjaar van volgend jaar komt dan een nieuw album uit. Dus er staan weer leuke dingen te gebeuren. En de bedoeling is dat we naar Zuid-Afrika gaan. We gaan daar een toertje maken. Het nieuwe album wordt natuurlijk een nieuw album. Ja. Met nieuwe liedjes en nieuwe teksten. En het kerstalbum zullen ongetwijfeld ook wel weer een paar eigen liedjes op staan. Maar het wordt voor ons nog zoeken. We moeten toch wel aan het zoeken. Want we hebben met BSN 3 kerstcd's gemaakt. En het leukste is om toch met andere liedjes te komen. Er zijn er nog genoeg, moet ik eerlijk zeggen. Ja. En we ontkomen er niet aan om Silent Night in een andere versie weer eens te gaan doen. Want ik vind dat liedje moet er gewoon op, vind ik.